So I'd like to know from the English speakers themselves where they think I'm from based on this accent. Voordeel 433 van het spreken van Nedersaksisch. Het geeft u bepaalde klankpatronen en uitspraakpatronen, hoe in Nederland altijd met je moeder lachen wordt, maar als gauw hij die toepast in andere spraken, klinkt hij heel natuurlijk. So as soon as I make the switch to English, it's going to sound really natural, because with this accent, I sound like I'm somewhere from up north. And I think I have real native speakers of English scratching their heads, thinking, is he from Yorkshire? Is it Scotland? Shetland? It's very hard to tell, because it does sound quite familiar, but it doesn't really fit with one dialect in particular of English. So I'd like to know from the English speakers themselves where they think I'm from based on this accent. Now, if I use this accent, it's going to sound quite different, because you know that it is Dutch. But that is not how I sound. It's quite different altogether, isn't it? So, om weer terug te schakelen naar mijn eigen spraken. Als je hoe wichteren, hoe kinderen, geen plat leert, dan ontneem je ze de keuze. Dan doe je ze geen voordeel, maar dan zet je ze op naar achterstand. Omdat ze daarmee minder klanken in hun pakket hebt om andere spraken, zoals het Engels, gewoon te spreken. Dus, gaat er met gangs, zorg dat Nedersaksisch een welspraak blijft.